Meneer Duits, u mocht vandaag de award voor beste zanger overhandigen. Ja, daar ben ik heel trots op dat ik dat mocht doen. En ook vooral aan degene aan wie, denk ik, of niet? Ja, dat doet helemaal wat. Hè. Ik bedoel, het is heel kort bij. En als je ziet hoe snel dat gegaan is, dan was ik er heel trots op dat ik dat mocht doen. Hoe was Frans vroeger? Zong hij toen ook altijd al? Ook al wel, maar hij was altijd met muziek bezig. Hij, van alles en nog wat deed hij. En hij ging met een disco mee. En hij heeft altijd zo wat gedaan in muziek. Heeft hij het nou van zijn vader of van zijn moeder? Nou, ik denk het op aankomt van geen even twee, geloof ik. Ik geloof er niet in. Nee, ik denk niet dat hij zelf een beetje aangepakt en de deur gegaan. Als u nu kijkt naar uw zoon, waar denkt u waar dat eindigt? Ik zou er nou niet over te zeggen. Als ik kijk wat er nou in een korte tijd gebeurd is. Ik zou het niet kunnen zeggen, daar gaan we eindigen of daar gaan we heen. Komt de nummer 1 hit nog, denkt u? Ja, die komt. Die komt. Wanneer weet ik niet, maar hij komt.